De monetaire autoriteiten, de Centrale Bank van Suriname en het ministerie van Financiën hebben de handen ineengeslagen om ordening te brengen op de valutamarkt. Deze autoriteiten hebben hiertoe onder meer gesprekken gevoerd met directieleden van enkele grote bankinstellingen. Hieruit is voortgevloeid dat er een kredietdruk ontstaat bij hun cliënten vanwege betalingsachterstanden die de overheid bij hen heeft. Er zijn concrete afspraken gemaakt om deze achterstanden in te lopen. Tijdens het overleg met de bankiers zijn de ontwikkelingen op de valutamarkt ook breedvoerig aan de orde gesteld. Op een vandaag gehouden bijeenkomst met de pers is Centrale Bank-president Glenn Gersie nader ingegaan op deze ontwikkelingen. Volgens Gersie wordt er namelijk in hoge mate speculatief gedrag vertoond, waardoor er koersschommelingen ontstaan. Om een beetje nader in te gaan op een speculatief gedrag. Er zijn personen die eigenlijk geen behoefte hebben, of eigenlijk geen reden hebben om valuta te kopen. Anders dan dat ze denken dat ze vandaag kunnen kopen, wachten tot een bepaalde koersontwikkeling plaatsvindt en dan weer verkopen, om dan weer te wachten en dan opnieuw te gaan inkopen. En in die handelingen tussen de bedrijven door een duitje kunnen verdienen. Toch? Dus zuiver en enkel en alleen met die wisselkoers bezig zijn. Zonder dat er een andere reden is. Er is geen importbehoefte of iets dergelijks. En dat werkt niet zo goed voor onze economie. Omdat die personen misschien dan wel iets extra's verdienen. Maar deze handelingen werken door op die koers. Bepaling. Dus de koers komt onder druk te staan, de koers gaat omhoog. En dan krijg je dus dat andere delen van de gemeenschap die daar helemaal niks mee te maken hebben, en met name de armere mensen in onze gemeenschap, dat die er last van ondervinden, toch? Volgens Gersie zijn het personen die in ruime mate over valuta en SRD beschikken, deze handelingen plegen. We komen morgen terug op de persbijeenkomst die hij vanmiddag had op de bank.